De meerderheidspartijen in het Vlaams parlement willen de aanleg van zogenoemde warmtenetten stimuleren. Zulke warmtenetten brengen restwarmte van bijvoorbeeld verbrandingsovens of kerncentrales naar gebouwen die ermee verwarmd kunnen worden. Zo is er minder aardolie of gas nodig en komt er minder CO2 in de lucht. Parlementsleden van N-VA, SPA en CD&V willen dat Vlaanderen maatregelen neemt om die warmtenetten uit te bouwen. Eerst en vooral moeten we het potentieel duidelijk inschalen. Waar zit de warmte? Waar wordt warmte geproduceerd die we nuttig kunnen hergebruiken? En waar zijn er woningen te verwarmen met zo'n warmtenet? In Rotterdam heeft men nu een plan uitgetekend om tegen 2030 de helft van de gebouwen al aan te sluiten op het warmtenet dat daar in uitbouw is. En wij willen inderdaad ook dat in Vlaanderen wij dergelijke grote sprongen gaan maken. Bij ons, in Roeselare, hebben ze al jaren ervaring met warmtenetten. Verschillende gebouwen krijgen de restwarmte van een nabijgelegen afvalverwerkingscentrale. Een verslag van Danira Boekris. Tot voor een paar jaar verwarmden inwoners van dit appartementsgebouw nog met stookolie. Intussen zijn ze overgestapt op een warmtenet. De bewoners zien er alvast de voordelen van in. Minder onderhoudskosten en beter voor het milieu. Het is dan ook nog goedkoper, zo'n 10 à 15%. Dus het zijn allemaal voordelen. En ook het naburige zwembad en het ziekenhuis liggen allemaal op hetzelfde warmtenet. En samen zorgen ze voor de brandstof van de gemeenschappelijke verwarmingsketel. Door wekelijks ons huisvuil buiten te zetten, die wordt opgehaald en die wordt dan verbrand in de verbrandingsoven, hier 4 kilometer verder. En die stuurt ons warm water terug, waarmee dat we dus ons appartement en ons warm water opwarmen. En het is verbazend wat je huisafval nog waard is. We staan hier bij de brandstof, dat is een huisvuilzak. Een huisvuilzak van 15 kilo vertegenwoordigt ongeveer 4 liter stookolie. Het warmteoverschot dat vrijkomt bij het verbranden van restafval zou normaal in de lucht geblazen worden. Maar hier bij Milieuzorg Roeselare en Menen Mierom recupereren ze het liever. Hier staan we bij de leidingen waar het warm water naar ons warmtenet gestuurd wordt. En via dit warmtenet gaan wij dan de warmte vertransporteren richting het centrum van Roeselare voor het verwarmen van grote gebouwen en ook richting Oost-Nieuwkerken voor het verwarmen van Serres. En ook deze nieuwe woonwijk zal binnenkort verwarmd worden door water van het warmtenet. Goed voor de portemonnee van de toekomstige eigenaars. De bewoners mogen rekenen dat de prijs voor het verwarmen van een woning lager zal zijn dan het alternatief, het verwarmen op aardgas.